Op deze plek, in de Dommel ten zuiden van Eindhoven, tussen Valkenswaard en de Belgische grens, geldt sinds dinsdag een vaarverbod. Aanleiding is het watertekort in de rivier. Vanwege de aanhoudende droogte is het waterpeil te laag. Ook zijn er onvoldoende waterplanten. Met het verbod wil het waterschap de aangroei van nieuwe waterplanten bevorderen en schade aan de bodem en oevers voorkomen. Ook is de maatregel genomen om de veiligheid voor mensen die een tochtje willen maken over de Dommel te garanderen. Het waterschap neemt meer maatregelen nu de droogte voortduurt. Zo mogen boeren geen water meer uit sloten en beken halen om het land te besproeien.